Elke nie kan het wel sjen. Kantoren en winkels die het leeg en te hier staan. Wils de economie haast oeral weer in de lift zit, wordt het jemma net beter, zal ik het. Maar minder vrouwen meters te werken. De meesten kunnen werken vanuit huis. De kantorenopname wordt dan minder. Dus het is net van de laatste jaren, maar het is al volle langer is dat aan de gang. Winkels is een beetje hetzelfde verhaal. Internet speelt natuurlijk een hele grote rol. Er zijn steeds meer bedrijven die een webshop hebben. We kunnen al hier in de krant lezen dat het aantal transacties via internet een enorme vlucht genomen had. In zo'n drege situatie is het vanzelfs de vraag hoe het nog verder moet. Maar er wordt omwerken. Er is een veroring gaande. Wat wij zeggen is dat er protte herbestemmingen plaatsvinden. En dat kunnen we bijvoorbeeld wijzen een kantoor wat verbouwd wordt tot appartementen. Dat kan wijzen een kantoor wat een andere functie krijgt. Bijvoorbeeld horeca, een restaurant. Wat we echt zeggen is dat wel eens iets oudbrutsen worden mat. En dan krijgt het een hele andere bestemming. De nieuwe benadering betekent net dat het nou voortdurend Hosanna is. Daarvoor binden problemen van de merk en het oerskot en rondte te grut. Maar bij Hoekstra zeggen ze duidelijk weer perspectief. Ik ben positief. Als ik zie hoe de laatste jaren in de vastgoedcrisis gongen is en hoe het nou gaat, dan zeg ik echt zeker dat er op het ogenblik een positieve verhoring is dat bedrijven weer bewegen en weer verhuizen willen.